Welkom bij RTV Scheldemond, aflevering 13 van In mijn eentje op pad. En het thema vandaag is bewegen aan zee. Hoe gaat ie? Oh, ja, goed. Ik Lekker, maak we zijn, een programma. Ja, bewegen aan zee. Oh, leuk. En ja? nou heb ik natuurlijk iets geregeld. Hè, dat we gaan dansen. Karin, goedemiddag. Zeeuwse evenementen. Vertel. Ja, we gaan zo met Electric Citymobiel rijden. De dames die zitten al allemaal binnen en die zijn geïnstrueerd. Zal ik jou ook eens even uitleggen hoe Ja, dat heel hoe graag. dat Want, werkt? en zeker voor de kijkers thuis, ja, hè? voor de kijkers thuis. Ja. Ik ga eventjes, Ja, aan die kant staan. Daar zit het stuur. Ja, Nou, je start hem. Start hem. hoor je niet, want het is een fluisterstil of en apparaatje. om. Ja, dat is duidelijk. Of is om. En de go is het elektrische gas. Ja, go. En stop, nou, dat Ja. is de rem. Ja. En zit er nog een richtingaanwijzer aan? Er zit een richtingaanwijzer aan. Ja. Die rijden we met toestemming van Scheldestromen achter de kolonnen aan. Dansen. Waarom denk je dat mensen gaan dansen en waarom zouden ze dat eigenlijk allemaal moeten doen? Dansen is gewoon plezier beleven in je lichaam. Dus echt plezier voelen in je lichaam. Gewoon het voelt heel fijn voor je lichaam. Maar ook geestelijk voel je je fijn. Dus er komt een vrolijkheid en een plezier in jezelf naar boven. En wat ook leuk is om in groep te dansen, dat je ook samen plezier beleeft. Dus het is ook een stukje sociaal gebeuren. Op het strand dansen, buiten dansen is gewoon heel fijn. Dat is een extra sensatie om met die wind, om de wind te voelen op je huid. De zon, het zand onder je blote voeten. Dus we dansen sowieso altijd op blote voeten. En in het zand is dat natuurlijk nog een extra Dimensie. ja. Het ruisen van de zee. Ja. En we passen de bewegingen wel aan op het strand. En dit Ja. weer, deze Ja, dat is temperatuur. perfect. Ja, dat is hè? perfect. Hè? Een perfecte opnamedag. hè? Perfect. Gaan we eraan Perfect. beginnen? We gaan eraan beginnen. Oké. We gaan genieten. Ik ga genieten. Ik ga meedoen. Jij doet mee, hè? Ja, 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 Oké, ja, ja. super. Leuk.
Dit was de 13e aflevering van In mijn eentje op pad. Dansen en bewegen aan zee.